Dit is een Harley Davidson van 1943. Deze motoren die hebben we dus met de bevrijding had deze rijden. Maar jou bent handig? Het technisch gebied wel, ja. Dat zit er vroeger al in. Mijn heid hoorde me thuis, want ik moest vee vroeger thuis doen. Toen hoorde hij me thuis, want ik moest vee doen. Hij werkte zelf in het slik, dus de beet, toen we in de grond waren, in het slik diende toen vroeger toen nog. En hij wou gaan dat ik boer worden vanzelf. Ik kocht er een laan bij en vee bij en nou ja goed, dat lijkt me net, dus daar heeft dat allemaal land omgaan. Maar toen had de schoolmeester naar binnen geweest, die jongen die met naar de ambachtschool had, maar daar zit wat in. Misschien wat hij die dat vernam. Want ik ben wel handig met de handen en leren weer minder. Maar goed, dat is een ander verhaal. En toen zei hij dat maandje hem, du hoeft me niks wijs te mensen, want hij is net dommer aan de achterin van een barg. Dus die gaat net naar school dag. Dus dat is toen overgegaan. Nou, maar zag ik het beland? Zo. Dat is de eerste. Dat is een Douglas van 1923. Dus het is mechanische klaksons, hè? Hier stond de tijd. En dit hinder. Het is ongeveer 2 maanden alleen dat ik nog naar praat had, hè? Maar dat ding rent al typen. En waar je jou hier alleen nog? Nee, ik ben met de zoon hier, hè? Het is in Hoezenspul al hier nog. Oh. En dus een weekend gebracht met een ander. Ik kom met mijn oude man al die mensen opzetten. Komt ik dat er vroeger al in de handjes zal laten zien, weet je wel. En daar kon ik al die strieën met me opzetten, maar weekend lezen schreeuwen, gelukkig al. Maar dat is goed zo net, hè? En, maar we hebben nooit een spul. Gelukkig net. En wat doet jouw zoon? Die is monteur. Die zit in de achter in mijn garage. Dus dat heeft het van jou? Het sleutel had er wel van mij, ja. Ja, en dat is... ja, ik ben toen de tijd weer praten met de trekkers bezig. En daar ben al die sleutel en hij sleutelde al die mij. Ja, dan valt er in vanzelf. Hè? Ja. Ik altijd mee op een rittenganger altijd. Als bens zijn al. Ik weet wel de dochter, ik denk dat die 2 keer mij geweest is. Moest ik correct pech krijgen. Weet ik met deze motor werd ik nog correct op rijden aan, weet ik nog wel. En toen we ben weer en toen zei hij, juist wel, doe kerst het mij, dan brengt hij het pech. Wat hier wil ik aan mij, hè? Ja, totdat er zelf 8 keer weer en ja, toen kon er zelf rijden, hè? Maar jouw zoon, hoe oud is die? Die is nog 40. Ja, die had nog een beetje een relatie gehad, maar dat is één keer weer misdrongen. Maar jou krijgt voorlopig geen pakensissers? En ik ga 1, die is nu ook meer. En dat ik denk net er mee komen. Er zijn 1 paar keer die ik ga. Die had alleen maar een idee bij de computer. En oors net, ik ga hier een denkje binnen staan. Ja, zal iets Chinees denkje gekocht van hem. 2 terug. Ik heb er allemaal maar gekocht en onder praat gebracht. Ik zei, dat moet denk ik, is er mooi op rijden. Hè? En hier rijden misschien 4 meter erbij. Nou maar stationair. Draai staat brullen erbij, nooit meer omzien. Ik zet er dus net in. Dus ik ken geen opvolger, ken me voor wat je meer. Nou, wat gebeurt er dan met de rommel? En dan, ja, die jongen, zijn zoon zit er vol van, dat die er aanraken en dan werd het verkocht. Zo gaat het dan. Je hebt hier in de straat al aardig wat publiek ook hier zijn om je heen is. Dat is ding wat zeker is, ja. Altijd mooi, nou. Ja, ik dat altijd zo uit, je meer als we aan de gang binnen, ben meestal altijd wel nieuwsgierig. Meestal wel nieuwsgierig inderdaad. Dat een kerk zegt jaren van, hé, wat gebeurt hier?
je hem nou bepalen dat er de goede kant op valt? Nou ja, we pakken hem in zo'n stikje in wezen. En dat je op oprit is een beetje rondte. Zou je hem wel lezen kennen. Want inderdaad, hij zou net in één keer kennen. En ja, de rondte is beperkt dus. Hij moet gewoon in heel iets stukjes. Hey, met Jet, het wordt net een grote kanaal. Nee, het wordt net een grote heel knal. jammer, Nee, heel nee, jammer. nee. Ik hou wel van een beetje sensatie, maar ja. Ja. Maar Misschien op verzoek. hij moet hem lietser maken Ja. nog. Hij wil hem opstoken. Dus dan is er voor Ik heb er nou al warm van. Ja, je wil hem net op het hoes halen, ik het mij. Nee. Oh nee. Nee, ja, Nou, nee. dat is niet in huis net, dus dat kan daar niet het schelen. Nou, dit mag wel. Hij moet deze kant wel overvallen. Voor die kant maar net overvallen. Nee. Ik heb er last van. Nou, dan best in een mooie buurt van Zeild raakt, hè? Je moet ik geen echte vrees hebben. Daar heb ik geen les van inderdaad. Hoe heger hoe mooier. En hoe rap krijg je hem zo'n BMW nou wel? Hoe rap kun je hem deze omkrijgen? Ja, je rent hem rap hier, je hem veilig hier. Je moet gewoon voorzichtig en rustig gewoon. Je moet er nooit de gehaast van, want dan maak je je iets ongemakkelijk. Maar mijn oerke, dan is er weinig van deze BMW. Oh, dat ben je.